Welkom terug bij Omroep Zeeland. Wat gebeurde er de afgelopen week allemaal in de provincie? Kijk mee met ons weekoverzicht van dag tot dag. In de Tweede Kamer lijkt het opvallend stil te blijven als het gaat om de ernstige PFAS-vervuiling in de Westerschelde vanuit de haven van Antwerpen. Demissionair minister Barbara Visser is ermee bezig, maar de vraag is nu vooral: waarom horen we de Kamerleden niet wat meer? Ik merk dat gevoel heel sterk en ik denk dat het wel terecht is dat we hier wat meer aandacht mogen hebben voor zaken die buiten de Randstad spelen. Want was dit geweest ergens in Zuid-Holland, hier vlakbij Den Haag, dan weet ik zeker dat er harder op geacteerd zou worden. Dus wat dat betreft, toch wel een beetje terecht als iets gebeurt aan de randen van Nederland, dan lijkt het wel of het iets minder belangrijk is. We hebben heel veel overleg met Dick van der Velde, de gedeputeerde, en ook Barbara Visser, die minister. Ja, die spreken wij regelmatig. En als het kan, sporen we ze aan tot actie. Dus ja, ik snap dat dat vanaf de buitenkant zo lijkt, maar wij volgen het proces. En als wij zien dat het proces goed loopt, is er voor ons ook geen reden om daar heel veel ophef over te maken. We hebben er in de Kamer in juni aandacht voor gevraagd. Ook voor dit soort lozingen naast PFAS, maar ook nog andere gevaarlijke stoffen. Maar de commissie INW zit hier in ieder geval bovenop. Wij houden zeker de vinger aan de pols. In Vlissingen-Oost moeten per direct duizenden tonnen grond weggehaald worden, anders volgen er boetes. Het bedrijf Bulk Terminal Zeeland heeft de thermisch gereinigde grond daar liggen zonder dat er een vergunning voor is. De regels voor de opslag zijn strenger geworden sinds bekend is dat zulke grond, die op een bepaalde manier schoongemaakt is, toch nog vervuild kan zijn. Bij de opslag in Vlissingen-Oost ontbreekt bovendien een ondergrond die het lekken van vervuiling in de natuur tegen kan gaan. De boetes kunnen oplopen tot €250.000. De bejaarde man uit Axel, die vorig weekend vermist was, werd maandagochtend toch weer gevonden. De 84-jarige Dag Anteunus, die zaterdag niet terugkwam van zijn fietstochtje, werd door een voorbijganger gevonden op een industrieterrein in Sluiskil. Hij is met onderkoelingsverschijnselen naar het ziekenhuis gebracht. We zijn natuurlijk super blij. Maar het is ook gewoon ongelooflijk dat die man in zijn positie daar gewoon 24 uur kan liggen. En dat hij nog leeft. Kijk, hij moet natuurlijk nog volledig herstellen voor zover dat kan. Maar dat is ongelooflijk. We kunnen het niet begrijpen. Maar ik ben zo blij dat hij gevonden is en dat we niet weken of maanden of weet ik veel hoe lang we moeten zoeken. Daarom ben ik blij dat jullie hier zijn. En ik wil iedereen die kijkt en iedereen die meegedeeld, meegeleefd, alles heeft gedeeld, bedanken. Want dat toch de reden is, denken wij, dat vader is gevonden. De afgelopen zomer was de lucht in Zeeland het schoonst van alle zomermaanden in de afgelopen 10 jaar. Het gaat hierbij om de meting van het gehalte stikstofdioxide, dat in Nederland de belangrijkste factor is van luchtvervuiling. Met corona heeft het niks te maken, want de daling van dat stikstofgehalte zette al in voor de verschillende lockdowns en zet nog altijd door. Wat wel de reden is voor de schonere lucht, dat is nog niet duidelijk. Wie 's nachts beweging ziet bij een bedrijfspand of de nieuwe huurder van een loods niet vertrouwt, meld het dan. Dat is de boodschap van een nieuwe campagne in Zeeuws-Vlaanderen om drugslabs tegen te gaan. In het afgelopen jaar zijn meerdere van die drugslabs opgerold in het gebied. Zo is er in februari nog een crystal meth lab ontdekt in Waterland-Kerkje en een paar dagen later een MDMA-lab in Ossenisse. Je moet wel constateren dat de criminaliteit niet aan Zeeuws-Vlaanderen voorbij gaat. Hè? En we weten het ook. Nou, dat soort activiteit is op zoek naar ruimte. Maakt gebruik van het feit dat bedrijfsgebouwen of boerderijen deels leeg staan om te kijken of ze daar hun activiteiten kunnen verrichten. Nou, als verhuurder moet je echt opletten wat je doet. Want het kan echt en gevaar voor de omgeving opleveren. En het kan ook nare consequenties hebben omdat je als verhuurder uiteindelijk ook wel aanspreekbaar bent op wat er met je eigendom gebeurt. De rechtszaak tegen de verdachte in de zaak Grieps is komende week voor iedereen te volgen via een livestream. 8 verdachten komen voor de rechter na een overval op een huis 2 jaar geleden. Daar werd toen de dagopbrengst van het festival buitgemaakt, €500.000. In de zaak Grieps worden zoveel bezoekers op de publieke tribune verwacht dat zo'n verbinding nu wordt ingezet. Wie komende week mee wil kijken, moet zich wel van tevoren aanmelden bij de rechtbank die 3 dagen uittrekt voor de zaak. 5 van de 13 Zeeuwse gemeenten lopen achter met het huisvesten van asielzoekers met een verblijfsvergunning, constateert de provincie.
Het gaat om de gemeenten Veren, Rijmerswaal, Goes, Schouwen-Duiveland en Noord-Beveland, die samen nog tientallen statushouders onderdak moeten bieden. Wanneer er geen oplossing komt, dan kan de provincie zelf voor huisvesting gaan zorgen, op kosten van die gemeente. Grote bedrijven die de productie noodgedwongen terugschroeven en een flink hogere energierekening voor ons allemaal. De hoge gasprijzen zorgen voor veel hoofdbrekens. Isolatiebedrijven varen daar wel bij, die kunnen het werk nog amper aan. Die telefoon die staat echt roodgloeiend. De winter staat voor de deur. Mensen hebben natuurlijk toch wat meer dat ze denken aan het isoleren. Alleen we merken nu dat het extra druk is, omdat in de media eigenlijk alleen maar wordt gesproken inmiddels over die hoge brandstofprijzen. Deze woningen in Nieuw- en Sint-Joosland zijn eigendom van de Woonstichting. Ze worden opgeknapt en een belangrijk onderdeel is het aanbrengen van isolatiemateriaal. Dat moet in dit geval tussen de binnen- en de buitenmuur komen. De zogenoemde spouwmuur. Gezien het feit dat die spouwmuren ongeïsoleerd zijn, brengen wij boorgaatjes aan. En via die kleine boorgaatjes brengen wij het isolatiesysteem aan. Het is een component, er zit een harder en er zit een foamcomponent bij. En dat samen dat brengt eigenlijk dat het systeem zich zet in de spouw. De isolatie wordt er als het ware ingespoten en verhardt zich. Er zijn meer manieren om je huis beter te isoleren, maar dit is een veelgebruikte methode. Door de bank genomen kan je ervan uitgaan dat je tussen de 7 en de 10 kub per vierkante meter oppervlakte op jaarbasis kunt besparen. Ja, is dat veel? Dat is zeker veel. En dat is natuurlijk ook weer afhankelijk van wat doet die gasprijs. De woonlasten die natuurlijk toch voor een belangrijk deel ook uit energiekosten bestaan. Mensen gaan merken dat dat nu flink oploopt. En het is natuurlijk een ontwikkeling die al langer gaande is. Maar wij merken nu dat het daardoor extreem druk is met mensen die graag hun woning geïsoleerd willen hebben. Zo ziet het station van Middelburg er nu uit, maar dat moet anders, vinden de gemeente, NS en ProRail. Iedereen wil graag op een plaats komen waar het mooi en prettig verblijf is. Nou, als je kijkt hoe het nu is en wat de plannen zijn, hoe het gaat worden, ondanks dat we nog niet allemaal hebben kunnen uittekenen, gaat het een enorme facelift krijgen. De komende jaren wordt het stationsgebouw gerenoveerd en slimmer ingedeeld. De perronkap en het reizigerstunnel die worden opgeknapt, maar reizigers zullen daar wel af en toe last van hebben. Als wij het perron gaan ophogen, dan kan je je voorstellen, dan is er geen perron. Dan kan er ook geen trein stoppen en geen reiziger instappen. Wanneer het project van start gaat en hoe het station eruit komt te zien, dat is nog niet bekend. De provincie trekt geld uit voor een onderzoek om historische zeilschepen weer als vrachtschip te gebruiken. Het project heet Zeeuwse Groene Compagnie en er werken 4 organisaties in samen. De zeilschepen zouden streekproducten kunnen vervoeren op een duurzame manier. Ik ben nu toch heel gelukkig te moeten constateren dat het eindelijk gelukt is om met dit project van start te gaan. Vanaf deze week kun je in Cadzand-Bad, Nieuwvliet, Sluis en Breskes elektrische fietsen lenen. Met een app krijg je de fietsen van het slot. De fietsen zijn voor toeristen, maar ook gewoon voor de Zeeuwen. Het is een vervoersmodaliteit die je gewoon kunt gebruiken als je er behoefte aan hebt. En ik heb het zojuist ook al gezegd, bij de opening zou het nou niet aardig zijn als mevrouw Van der Velde en ik vanuit Goes met de trein en de boot hier naartoe zouden komen. Deze prachtige locatie van de Zeeuws-Vlaanderen eens verder zouden kunnen ontdekken op de fiets. Zie maar. Doei! Bewoners van een oudere wooncomplex in Hulst moeten dagelijks duizenden kleine vliegjes uit hun huis verjagen. De mensen zitten letterlijk en figuurlijk met de handen in het haar. De vliegjes kriebelen overal en de bewoners zijn het beu. Ik kan het ook nooit niet meer luchten. Ik kan ook mijn balkon de deur niet openzetten, want dan krijg je het er allemaal binnen. Mijn slaapkamerraam kan ook niet open, want dan krijg je het ook binnen. Dus daarom slaap ik 's nachts al met een handdoek bovenover mijn hoofd, omdat de vliesjes niet in mijn gezicht zullen vallen. Een vrouw die alweer naast woont, tegenover dan, die is er gewoon van overspannen. Woonstichting Hulst, eigenaar van de appartementen, weet van het probleem af en zegt te willen helpen. Maar tot nu toe is het advies alleen om ramen en deuren zoveel mogelijk dicht te houden. En dat hadden de bewoners dus zelf ook al bedacht. In Terneuzen is een locatie voor testen voor toegang geopend. En daarmee heeft Zeeuws-Vlaanderen ook weer een plek om je te laten testen, om bijvoorbeeld uit eten te kunnen gaan. Toch zal niet iedereen in Zeeuws-Vlaanderen het halen binnen de maximaal afgesproken reistijd van 30 minuten.
In totaal zijn er nu 8 testlocaties in de provincie. Schouwen-Duiveland en Tolen, die hebben er nog altijd geen. Het Zeeuwse Tweede Kamerlid Jobe van den Berg vroeg deze week aandacht voor deze witte vlekken. Wanneer er in Zeeland een calamiteit plaatsvindt, blijft Omroep Zeeland Radio calamiteitenzender. Donderdagmiddag hebben de voorzitter van de veiligheidsregio en de directeur van Omroep Zeeland hun handtekening gezet onder hernieuwde afspraken. En dat houdt in dat de zender in geval van calamiteiten direct gebruikt kan worden voor mededelingen van wat dan heet een bevoegd gezag. Bijvoorbeeld een burgemeester. Ja, voor ons heel belangrijk, want we hebben een betrouwbare partner voor als het nodig is. En dat is als er een calamiteit is. Dan kunnen we bouwen op Omroep Zeeland. En we weten dat dat ook door de burgers natuurlijk heel erg wordt gewaardeerd. Die kennen de weg naar Omroep Zeeland. Dus ja, ik ben heel blij dat we die samenwerking voortzetten. Het is niet alleen afspraken, procedures, maar met name elkaar weten te vinden. En als iets de coronacrisis duidelijk heeft gemaakt, is dat dat is gebeurd. En ik ben ontzettend blij en ook eigenlijk wel dankbaar dat die afspraken zo goed zijn en die samenwerking inmiddels zo goed is, dat de communicatie heel goed is verlopen. En daar ben ik heel trots op. Een bijzondere dag vrijdag voor Zeeland, want een tolvrije Westerschelde-tunnel waar jarenlang over is gepraat en voor is gestreden, lijkt er nu toch echt van te gaan komen. En dat gaat gebeuren na overleg tussen de provincie en Den Haag tussen 1 januari 2023 en uiterlijk 1 juli 2025. Dan zou iedereen dus zonder betalen nu echt door de tunnel kunnen. De vraag is natuurlijk, na overleg tussen Zeeland en Den Haag, of nu alle hobbels echt zijn genomen. Politiek verslaggever Heiko Strietman sprak erover met de Zeeuwse gedeputeerde Harry van der Maas. Zijn dus alle hobbels nu genomen? Ja, dat kun je wel stellen. Ze zijn eruit. Bij mij staat gedeputeerde Harry van der Maas. Meneer van der Maas, hoe blij bent u? Ik ben heel erg blij dat we zover zijn dat het draaiboek opgesteld is. In dat draaiboek staan alle stappen die nodig zijn om de tunnel tolvrij te maken. Veel mensen zullen zich afvragen, ja, 1 januari 2023 of uiterlijk 1 juli 2025. Waarom die marge? We hebben nog een aantal stappen te gaan. Dat heeft vooral te maken met de toename van het verkeer. Welke effecten heeft dat? Dat gaan we nog verder onderzoeken. En mogelijk moet je nog een aantal passende maatregelen nemen. Dat kan heel snel gedaan worden. Dan zou je binnen een jaar klaar zijn. Het kan ook zijn dat dat iets langer duurt met een maximale periode van 2,5 jaar. Dus vandaar die termijn. Dit ligt er nu. Kan het nieuwe kabinet er nog omheen? Dat lijkt mij niet. De Tweede Kamer die heeft klip en klaar aangegeven dat de tunnel zo snel als mogelijk tolvrij moet zijn. Daarom hebben wij ook als provincie met het Rijk het draaiboek opgesteld. Je zou zeggen het stappenplan om nu de tunnel tolvrij te maken. Dus het lijkt me niet. De Kamer is duidelijk geweest en ik verwacht van het nieuwe kabinet dat ze snel een besluit nemen. Een beladen dag voor Breskes. Sinds gisteren is het namelijk definitief gedaan met de garnalenvisserij en de vismijn daar. De garnalenzeef is gisteren voor het laatst gebruikt. Ruim 15.000 kilo garnalen werden hier vrijdagochtend op grootte gesorteerd. De zeef verhuist naar de vismijn in Vlissingen. Ja, ik heb in 21 jaar gewerkt, dus dat is heel wat spijtig. Ja. En ook voor het dorp vanzelf. Ja, waarom? Ja, de levendigheid rond de haven en rond de vismijn is dan gewoon weg. Er is niks meer te beleven, dus ja. De verhuizing is een besluit van de holding Zeeuwse Visveilingen. Die wil dat de garnalen in Vlissingen worden gesorteerd met een modernere zeef. De vismijn in Breskes was sowieso aan vernieuwing toe, maar daar komt het maar telkens niet van. De planning is er nog steeds, ja. Maar ja, daar zijn ze al 15 jaar mee bezig, dus ja. En zo komt er een einde aan een tijdperk van garnalen sorteren in Breskes. In 2015 werd hij nog ternauwernood van de sloop gered, de stoomhijskraan Schelde 38. De kraan stond 40 jaar bij de stoomtrein in Goes en belandde daarna bij de schroothandel. Maar nu, 6 jaar later, staat de hijskraan weer terug op de plek waar hij in 1946 werd gebouwd. Helemaal gerestaureerd en weer werkend. We speculeerden al langer over het idee om zo'n stoomkraan van de Schelde hier naar Vlissingen te halen. Omdat er hier in Vlissingen al zoveel aan erfgoed is verdwenen. Maar hier hoort hij thuis. Absoluut. En ja, het vormt een prachtige eenheid zo met het Scheldekwartier. En we eindigen met goed nieuws deze week uit Natuurpark het Zwin bij Katzand. Mourchid, een van de jonge ooievaars uit het Zwin die op deze archiefbeelden een zender krijgt, is de Sahara overgestoken. En dat is bijzonder, omdat de meeste ooievaars daar niet meer in de buurt komen tegenwoordig, maar op weg naar het zuiden blijven hangen bij vuilnisbelten in Zuid-Spanje en Noord-Marokko.
Mourchid is de eerste gezenderde ooievaar die de gevaarlijke overtocht door de woestijn wel heeft gemaakt. En tot zover het weekoverzicht. Straks dan ziet u weer het actuele nieuws van deze zaterdag. Heel graag tot zometeen.